Welkom bij een nieuwe aflevering van Stephanie's leukste regiotips. Vandaag vanuit verschillende mooie plekjes in Roermond. De zondag. Met je blote voeten door het gras of door de natuur banjeren. Dat geeft vaak een heerlijk gevoel. In het Blote Voetenpark in Brunsum worden hier allerlei activiteiten omheen georganiseerd. Iets wat je een keer meegemaakt moet hebben. Kijk even voor meer informatie op de website. De maandag. De Graas is een restaurant, een binnenspeeltuin en een plek voor zakelijke meetings. Een leuke combinatie. Ook voor bijvoorbeeld gewoon een cappuccino te gaan drinken. Ga eens kijken. Daarnaast geeft de Graas mensen met een ondersteuningsvraag of een uitdaging op de arbeidsmarkt de mogelijkheid om werkervaring op te doen en te leren, zodat ze op die manier kunnen deelnemen aan de maatschappij. En de Graas wil ook een broedplaats zijn voor de wijk. En wijkbewoners de mogelijkheid bieden om initiatieven te ontplooien. Daarvoor kunnen alle ruimtes van de Graas gebruikt worden. De dinsdag. Er zijn bijvoorbeeld speeltoestellen en er is van alles te doen op het water. Maar het is ook een plek waar toffe evenementen georganiseerd worden, zoals bijvoorbeeld festivals. Er is vooral van alles te beleven bij Billy Bird. Kijk even voor de actuele openingstijden op de website. De woensdag. Een heel mooi plekje, prachtige natuur. Niet iets wat je eigenlijk in te veel woorden moet uitleggen, maar je moet gewoon een keer gaan kijken. De Botanische Tuin Jochemhof. Deze bevindt zich in Stijl in de gemeente Venlo. De donderdag. Graanbranderij De IJsvogel stookt onder andere jenevers, kruidenbitters en likeuren. In het bijbehorende café met mooi rustgevend terras kun je aangenaam vertoeven. Het café is bekend door het assortiment aan koffie- en theevariaties. Er worden ook rondleidingen georganiseerd. De IJsvogel ligt in Arsen. Wil je meer informatie? Kijk dan even op de site. De vrijdag. Ga eens een dagje naar Bij Stoks. Lekker struinen tussen allerlei bloemen en planten en er zit ook een leuk horecagedeelte bij waar je bijvoorbeeld naartoe kunt gaan voor een meeting of om lekker wat te eten of koffie te drinken. De zaterdag. Ga eens naar de azijnfabriek. Hier worden vaak toffe dingen georganiseerd. Je kunt er bijvoorbeeld naar een bandje gaan kijken of je kunt er gewoon een drankje gaan doen. Kijk wel eventjes op de website wat op dit moment mogelijk is in verband met corona. De zondag. Breng eens een bezoekje aan Maastricht en ga dan naar het Bonnefantenmuseum. Er zijn hier prachtige schilderijen te bewonderen. Ik zelf kan er alleen al heel erg van genieten als ik scroll door de artikelen op de website over kunst, maar ook allerlei andere artistieke projecten. Het museum bevindt zich ook in een heel apart gebouw. Dit gebouw is ontworpen door de architect Aldo Rossi. Dit was de uitzending voor deze week. Heb jij tips voor komende week? Stuur ze dan naar roermond@nieuws.nl.